Op de A2 richting Eindhoven is gisteravond een automobilist om het leven gekomen bij een ongeluk. Bij knooppunt De Hocht botste een vrachtwagen op een auto. De auto botste vervolgens op een andere vrachtwagen. Een van de betrokken vrachtwagens vervoerde varkens. Een aantal varkens liep na de aanrijding op de snelweg. Sommigen hebben het niet overleefd. De weg is tot middernacht dicht geweest.